Nou, we hebben het academische 5 minuten hebben we gehad. Dus ik wilde maar beginnen met deze lezing, de tweede bezoek van Santiago aan Deventer. Ik heb Bodil meegenomen als tolk. Want ik raak altijd hopeloos in de war als ik hem moet presenteren en moet vertalen. Dan wordt het één grote lío, zoals ze in het Spaans zeggen, één grote ellende. Dus bedankt Bodil dat je dat voor me wilt doen. Heel onbezoldigd. Ook nog. Hartelijk welkom bij de presentatie van Vanuit mijn donkere raam, Desde mi ventana oscura. Van Santiago Montobbio. En vertaald door mij, Klaas Wijnsma, en uitgegeven door uitgeverij Piaan, waarvan ik niet geheel toevallig directeur en enig medewerker ben. Over het enige boek? En enige boek. Heel goed, heel goed. Maar dat gaat veranderen vanaf nu. In 2013, ik wil iets vertellen over hoe ik op Santiago, de poëzie van Santiago Montobbio ben gekomen. En dat was in 2013, in een van de laatste maanden van de vertalersvakschool in Amsterdam. Opleiding tot literair vertaler. Kwam ik thuis om 1 uur 's nachts, want die opleiding was altijd op vrijdagavond. De slechtste avond die je kunt voorstellen zo ongeveer. En dan kwam ik om 1 uur 's nachts of 12:30 kwam ik thuis. En dan kon ik meestal niet slapen omdat ik, ik zat nog vol adrenaline van de workshops en van de discussies en zo. Dus ik kon gewoon niet slapen. Dus, en wat doet een normaal mens dan? Die gaat Spaanse poëzie lezen op internet. Tuurlijk. Dat doet iedereen toch? En ik kwam toevallig op een site terecht. En de laatste schrijver onder de 20e eeuw was een Santiago Montobbio. Nou ja. En opeens was het 5 uur 's ochtends. Ik werd er helemaal ingezogen. En ja, de volgende dag dacht ik van, als ik hier niks meer doe, dan ben ik als literair vertaler echt een knip voor de neus waard. Dus toen ben ik maar begonnen met de vertaling van het eerste gedicht. En dat, zijn hier Friezen in de zaal? Of Friestaal? Alles. Muy eso. Ay. Hoy, Santiago, tenemos una frisona en la sala. Bueno, pues hay Ja, tengo que autorización. Nilops. Nu moet ik het, mijn enige Friese vertaling moet ik nu wel voordragen. Ja. Want er zit ook 1 Friese vertaling in. En ja, dat vind ik leuk. Ja. 6 weken later, na die ervaring, had ik het eerste contact met Santiago. En Skype-contact. En ik zei, ik ga mijn vertalingen voorlezen. Hij zei van, pero yo no entiendo ni una pizca. Porque, ja, ik begrijp er echt geen sikkepit van, want ik versta geen Nederlands. Nee, maar ik zei, wat uw poëzie tot poëzie maakt, omdat het vrije poëzie is, hè, geen rijm, geen vast aantal lettergrepen en dat soort dingen. Ik zei, het enige wat het poëzie maakt, afgezien natuurlijk van de inhoud, is het ritme. Ik zei, dat hoort u wel. Dus ik begon het voordragen en na elk gedicht bleef het even stil aan de overkant en muy bien, zei hij. Mooi. Nou, en op dat moment heeft hij ook gezegd van, ja, maakt mij niet uit dat er nu nog iemand zou komen uit Nederland. Hij zei, jij bent mijn vertaler. Dus, nou, en nu staan we hier, dat is nu 4 jaar geleden dus, en nu staan we hier, na nog een heel aantal tussenstappen en heel veel correspondentie over de vertaling, staan we hier bij de presentatie van deze tweetalige bundel. Als programma hebben we het volgende bedacht. Eerst gaat de dichter in het Spaans vertellen over zijn vroege poëzie en Bodil gaat dat vertalen. Trouwens, als er vragen zijn, kan altijd. Bodil is meer dan bereid om die vragen te vertalen voor de dichter en
Daarna gaan we een aantal gedichten lezen. Dan zal ik een lezing houden over een aantal aspecten van de poëzie van Santiago Montorio. Dat is een lezing die Santiago heeft geschreven, maar die ik heb vertaald. Want anders wordt het wel heel erg veel dat er getolkt moet worden. Daarna zal Bodil samen met Santiago 5 gedichten voordragen, waarna er een gesprekje komt over die 5 gedichten. Dan hebben we een pauze. Dan krijgen we deel 2 van de lezing, weer 5 gedichten. En dan daarover weer een tweegesprek van Santiago en Bodil. En dan nog 4 gedichten. En dan kunnen de boeken gekocht worden. Heel belangrijk. Santiago, a ti. Antes que nada, muchas gracias a todos por estar aquí. Quiero expresar mi alegría verdadera de volver a estar en Deventer. Me alegra mucho esta acogida que gracias a Klaas tiene mi poesía en los Países Bajos, que se pueda leer en neerlandés, hasta en frisón. Y especialmente el volver a estar en Deventer, que siento una casa para mí aquí en Holanda. Nou, allereerst willen jullie allemaal bedanken voor jullie aanwezigheid. Wij zijn heel blij dat hij alweer voor de 2e keer in Deventer is. Voelt als thuis, geloof ik inmiddels. Hij bedankt ook Klaas natuurlijk, die heeft gezorgd dat zijn poëzie nu in het Nederlands beschikbaar is en toegankelijk is. Ben ik vergeten iets? Kan iedereen dit horen? Ja? Ja. Ja. Voy a decir algunas palabras sobre la poesía que escribí en torno a mis 20 años, que es la que ha traducido Klaas y está en este libro. El título puede dar ya una orientación desde mi ventana oscura sobre el carácter sombrío de la visión que hay en estos poemas. Y hemos elegido algunos para leer que pueden representar las constantes que aparecen en esta poesía. El primero es En tal tarea, en que está la expresión del dolor, la poesía como una expresión del dolor, como una purga del dolor. Y Klaas ha hablado del ritmo, es un poema que realmente es una frase sola, creo, que se como persigue y estira, y en que el ritmo es especialmente encantatorio. Oké. Nou, hij wil dus nu eigenlijk iets vertellen over zijn vroege poëzie. De bloemlezing is samengesteld eigenlijk uit zijn vroege werk. Dus hij was rond de 20. En de titel zelf, dus Vanuit mijn donkere raam, geeft al een beetje een indruk van het sombere karakter eigenlijk van de poëzie. En we hebben een selectie uitgekozen, die eerste 5 gedichten zijn. 5, hè, de eerste. Ja. Die, als het goed is, dan komen daar een aantal constanten, zeg maar, die in het werk zitten naar voren. Bijvoorbeeld En tal tarea, het eerste gedicht volgens mij. Zo'n opgave in het Nederlands inderdaad. Dat is zeg maar, daarin probeert hij uiting te geven aan de ervaring van verdriet. En hij zei ook dat het ritme heel belangrijk is. En dat dit eigenlijk misschien wel, dit hele gedicht misschien 1 zin is. Dat je het zo zou kunnen lezen. Este carácter sombrío, herido, doloroso que siente este chico que escribe poemas a los 20 años, está motivado en parte por el sufrimiento que le causa el pensar que quizá no va a poder cumplir su vocación artística. Esto puede estar presente en varios poemas, de los que leeremos está en Catálogo de Antigüedades, que leerá Klaas en holandés, porque se ve este despertar, este deseo de escribir en la adolescencia y el comprender que es una tarea y una misión difícil de cumplir. Y está la adolescencia con ese despertar a la vida, despertar a las cosas y en ellos también al deseo de hacer arte. Oké. Vervolgens dat sombere karakter van de poëzie en ook het verdriet deels te maken heeft met de wens om dichter te zijn en om artiest te zijn en daar ook erkenning voor te krijgen. En dat komt naar voren in Catálogo de Antigüedades. Wat is daar de Nederlandse? Antiecatalogus. Antiecatalogus, die Klaas alleen in het Nederlands, die horen we alleen in het Nederlands. Ja. Een langer gedicht. Dus daarin zullen jullie zien dat er wordt gesproken over de wens om te schrijven en ook
dat hij zich als 20-jarige dus realiseert dat hij die wens heeft en tegelijkertijd wat een ingewikkelde opgave dat is. En dus dat is een beetje de staat van zijn. Ook het wakker worden als jong mens in het leven, zeg maar. Esta poesía herida, llena de tristeza, tiene más cosas. Tiene ternura, tiene amor, tiene intimidad. Habíamos elegido un poema que representara este aspecto, que es el día menos pensado, pero ya que hay venia para leer un poema en frisón, también estará este que leerá clase en frisón, en que aparece también mi infancia. Y aparece también la infancia, la amistad, aspectos positivos de la vida, el gozo que causan, y están como una fuente de paz, como una riqueza interior. En cuanto al poema El día menos pensado, habla de olvidarse la inocencia y la ternura sobre el mostrador de cualquier casa de empeño o algo así, y los llama defectos a la inocencia y la ternura. En principio pienso que son virtudes, pero como sabemos, por tal como está el mundo y la vida, hay quien en el fondo considera que son defectos para vivir. Pavese decía que el mejor bagaje que puede tener una persona para ir por la vida es ser un cerdo. Bueno, pues a esa persona la inocencia y la ternura le parecen impedimentos para vivir. Este verso tan curioso quizá puede provenir de un eco de Yorgos Seferis, el poeta griego, premio Nobel, que yo leí en la adolescencia, coetáneo de los poetas del 27. Me acuerdo porque el otro día en La Haya dio una conferencia sobre los poetas del 27 con los que me he formado, y tiene un verso más o menos así, que dice: y abandoné la ternura a los prestamistas. Y es un verso, me parece muy curioso, que de ahí puede provenir el de este poema que hemos elegido para representar este carácter íntimo, esta intimidad que también está en mi poesía. Tegenover die somberheid en dat verdriet en die pijn zit ook een andere kant in deze poëzie. Hij noemt ternura, amor, intimidad, dus tederheid, liefde, intimiteit. Het gedicht wat hij hierbij heeft uitgekozen is Op een goede dag. Is dat het titel? Ja. El día menos pensado in het Spaans. Maar ook het gedicht dat Klaas in het Fries zal voordragen, daar zit dat in. Dat is een gedicht dat gaat over zijn jeugd. Dus hij heeft het even over de positieve aspecten, zeg maar, die er ook wel degelijk in deze poëzie zitten, in de interne rijkdom. En dan zei hij nog meer specifiek over Op een goede dag of El día menos pensado, over dat gedicht. Dat daarin wordt verwezen naar innocentia en ternura nog een keer, dus de onwetendheid en tederheid als defectos, als defecten, als gebreken. Terwijl hij zegt, dat zijn natuurlijk eigenlijk virtudes, deugden. Ja. Maar in onze wereld, zeg maar, wordt dat gezien helaas als gebreken, zeg maar. Dus het idee dat je niet, dat onschuld of onwetendheid en tederheid je eigenlijk in de weg zitten in het leven. En daarover zei hij nog dat zeer waarschijnlijk een verwijzing is naar een gedicht van de Griekse Nobelprijswinnaar Seferis, die ook een vers heeft waarin hetzelfde idee naar voren komt, dat hij zijn tederheid in een pandjeshuis heeft verpand eigenlijk. El último poema de este bloque se titula En el orden que prefiera. Lo hemos elegido por diversas cosas. Es un poema que habla de los sueños. La persona que empieza a soñar y esos sueños no se cumplen o no se logran o no se dan de la manera que él desea. Y hay una referencia final que dice que Borges ya escribió mejor de todo esto. Ahí me parece que es el texto de Jim Teachers, ahora que recuerdo, del Hacedor, ese libro precioso, en que él cuenta que quiere soñar en determinadas cosas y estos sueños se frustran y les salen mal, y luego si la nube que quería que tuviera tal forma, pues aparece de otra manera, etc. Oké. Het laatste gedicht uit die eerste selectie, van 4, dat zijn er 4 inderdaad, is En el orden que prefiera. En het gaat over dromen die geen werkelijkheid worden. En er zit ook een referentie in, of er wordt expliciet verwezen naar Borges aan het einde van het gedicht. Er staat dat Borges daar, jammer genoeg of heel vervelend, al beter over geschreven zou hebben dan Santiago doet. En dan heeft hij het over een tekst, Kingfisher? Jim Teachers, creo.
Sueño de tigres, que intenta Sueño soñar de con un tigre y al final en vez de un tigre es un pájaro. El sueño le sale mal. Nunca, Oké, ja. Me parece ahora que pienso. Waarschijnlijk komt het uit het boek El Hacedor en gaat het over inderdaad een droom die, die mislukt eigenlijk. Dus die dromen die gaan niet over waarover de persoon wil dat ze over gaan. Dus het, ja, een soort van, in dit geval een tijger die een vogel wordt. Dus die, ja, dat ontsnapt. Die dromen die doen niet wat ze moeten doen. Ik weet niet of ik het goed uitleg. Ja. Este poema parece que sueña con paisajes de África donde parece que hay un amor y estos sueños salen mal y se acaban encarnando en la Casa Batlló, en la Rambla Cataluña, en el Paseo de Gracia, que es mi pura cotidianidad porque yo vivo allí mismo. Y esto hay que señalarlo. A veces se me ha preguntado, cuando aparece Barcelona en tus poemas, ¿hay una reivindicación de Barcelona? No, ninguna. Si yo viviera en Deventer, saldría esta calle, etcétera. Salen los paisajes por donde yo paseo. ¿Y lo de África tenía que ver con tu novia? No, bueno, hay una mención a unos paisajes como un sueño de amor que acaba terminando en las calles por las que pasa. Ja. Tú deseas trasladarte a un sitio por un motivo de amor. Sí. Ja, en meer concreet in dit gedicht gaat het over bepaalde landschappen, Afrikaanse landschappen, waar hij over wil dromen, die dan gerelateerd zijn aan een liefde of aan een liefdesverhaal. En die eindigen uiteindelijk in de straten van Barcelona. Dus ook daar gaat het zeg maar een soort van mis met de droom. En die straten van Barcelona, dat is gewoon zijn omgeving. Dus dat is waar hij op dat moment zich bewoog en wat vertrouwd is. Tegenover dus het exotische liefdesverhaal. Quiero decir algo más sobre Barcelona, cómo aparece en mis poemas. En estos poemas del año 87, anteriores a los famosos Juegos Olímpicos del 92, que la puso en el plano internacional. Yo soy barcelonés, un barcelonés convencido, y aparece en mis poemas. Y aparece de una manera íntima, en el que el Heraclas de mi infancia aparece la Feria de Belénes y de libros, etc. Una Barcelona como un paisaje íntimo, cuando ahora se ha convertido en algo publicitario y turístico. En este sentido, para un barcelonés se ha perdido en gran parte y se ha degradado. Y esta Barcelona, que es la que ya está en mis poemas de juventud, yo ya no sé si existe, es la que tengo en el corazón y en la memoria, es la Barcelona de los paseos de niño con mis padres, como salen mis poemas. Y, por ejemplo, sale La Perguera, que es un nombre despectivo, o sale la Casa Batlló. Pensemos que ahora son como monumentos para las personas que los visitan, pero entonces La Perguera era una casa de viviendas y había un estanco donde yo compraba tabaco, un bar donde te bebías una cerveza. No era una ciudad que ahora nos da la sensación que sea como musealizado. El Hospital de San Pablo era un hospital, en la Casa Batlló había un estudio de un arquitecto, un laboratorio de análisis, todo ahora es un museo. Y esta sensación no se tenía entonces. Y incluso el aprecio por el modernismo del que vive la ciudad es una cosa que se despreció en su momento mucho. Perdona que me he alargado. Heel specifiek komt hij ook nog terug op het beeld van Barcelona dat in de gedichten zit. Hij zegt, die gedichten zijn dan geschreven bijvoorbeeld in 87, dus nog voor de Olympische Spelen van 92. In een moment dat Barcelona zichzelf nog niet had ontdekt en de wereld Barcelona misschien ook nog niet had ontdekt. Dus de referenties die er in de gedichten zitten, dat zijn nu een soort van toeristische trekpleisters. Maar dat was helemaal niet zo op het moment dat hij het schrijft. Dus hij zegt, dit Barcelona, ik weet niet of het nog bestaat, maar het leeft voort in mijn hart en in mijn herinnering. Even kijken. Dat is volgens mij het belangrijkste aspect ervan. Ja. Podemos leer poemas. Clas, después de En tal tarea, lees solo un nombre en frisón. Ja, pero para saber los otros lo que yo digo, ¿quieres tú leer? Wil jij het dan voorlezen in het Nederlands? Ja. Ja? Ja. En tal tarea, Clas. Sí. Un momento. Cuando me digas. ¿Ya? Ya. En tal tarea. Nadie sabe el silencioso peso de la sombra o siempre hay quien sufre más. Quien con todo el dolor en una estancada agua no sabe que Dios caído o qué recuerdo logrará disipar la risa afilada y fría de la noche. Y nadie sabe el peso ingrato del otoño o de la sombra,
La nada envolvente y espesa nadie sabe de quien siempre sufre más, a quien un dolor le asalta y jamás sabe de dónde vino ni cómo se le metió tan dentro. Perezoso en marcharse, muy terco, dolor o demonio de mil caras que cada paso convierte en ciénaga, carcomido dolor de excomulgables dagas que te hacen la sombra ser más sombra y clausurar nombres y ventanas en las inútiles procesiones de los días, nadie lo sabe, nadie anuncia cómo se salva o cómo se le engaña. Zo'n opgave. Niemand weet van de stille last van het duister, of er is altijd iemand die nog meer lijdt, die met alle pijn in stilstand water niet weet welke gevallen God of herinnering het lukken zal de kille, scherpe lach van de nacht te verdrijven. En niemand weet van de nare last van het najaar, of van het duister, het dichte omhullende niets. Niemand weet wie altijd meer lijdt, wie door pijn wordt overvallen en nooit weet waar het vandaan kwam, nog hoe het zich zo diep in hem nestelen kon en maar blijft hangen, hardnekkig, pijn of duivel met 1000 gezichten, die iedere stap tot modder maakt, vretende pijn vanuit de bange dolken, die maakt dat het duister in je duisterder wordt. Dat je namen afsluit en ramen, in de nutteloze opeenvolging van dagen, weet niemand het, vertelt niemand hoe je eraan ontkomt of hoe je het omzeilt. Klaas, mag ik even een vraag stellen? Zou je de titel, de bladzijde willen noemen? Ah ja. Dan kan ik het meelezen. Ja, heel goed. Ja. Dank je. Laura, ja, doe jij nu Eerst in het Nederlands? eerst in het Nederlands? Oké, dan pagina 77. 99. 77. 77. Slechts één naam zou in de opdracht kunnen staan. Het was vrijwel als enige op zondag open en ik vermoed dat we daarom zo'n onnoemelijk aantal middagen hebben doorgebracht in het stedelijk aquarium dat ze nu aan het slopen zijn. En ik herinner me dat zodra we binnen waren, oom Alfons gingen begroeten die in een brasem was veranderd. Die aardige brasem die zo op hem leek dat we dachten dat hij ons dan ook wel herkennen moest. Het was een rare tijd waar ik het nu over heb. De moderne variant van parkeergarages, die ze geloof ik crèches noemen, was nog niet uitgevonden. En als ik moeite deed, zou ik van morgens en middagen een gedetailleerde kaart kunnen schetsen. De kathedraal en de promenades, de kerst en de boekenmarkt, parken langs de autosnelweg en botsautootjes of eindeloze musea. Straten, rozen en schilderijen die waarschijnlijk mooier, maar ook ietsje saaier dan die brasem zijn. Maar het interesseert me niet en dus doe ik geen moeite. Want veel erger zijn de helse dagelijkse kleinigheden die spatten maken op wat men een gezinsleven noemt. Om altijd maar als woeste jager verborgen thuis te zitten en de onverdraaglijk stompzinnige en hysterische rituelen die ik om in leven te blijven innerlijk al snel moest leren ontvluchten, waar ik vaak aan denken moet en wat me altijd doet bedenken. Dat er wellicht geen bovenmenselijke manier bestaat om de hemel te verwerven, nog een gewichtiger taak dan de schone taak van het moederschap. En ook dat ik, wanneer ik dit bedenk, beter kan zwijgen. Als ik niet wil eindigen de een na de andere aanstellerij te debuteren, laat staan in de wetenschap dat als het me ooit lukt in een schilderij, een halve pagina of een andere onmogelijke vorm van muziek of tijd een zweem van mijn verwoeste leven weer te geven, er slechts één naam in de opdracht zou kunnen staan. Ja, het Friese gedicht, dat is een, bedankt. Dat Friese gedicht is een soort hidden feature in goed Nederlands. Dat zit aan de binnenkant van de vlag. Oh, leuk. Dus Marije nam zo in de opdracht stingen kunnen. Het is super als in en hier bestens. En ik vermoed je dat die daarom zo'n onmogelijk soort midjes daar bracht had in het stedelijk aquarium dat ze nog aan het slopen zijn. En het heugt me dat we zo direct weer erin kwamen om Alfons broer, die in brazen verloren hier. Die aardige brazen die het zaten liggen, dat we toch in dat huis er dan ook uit kennen moesten. Wie nu voor het idee dat nou hadden. De moderne variant van parkeergarages, die ze ook crèches noemen, die nog net uitvoeren. En dat ik brieven die zoek van mannen en midjes een detailleerde kaartschetsen kennen. De kathedraal en de promenades, de Christen en de boekenmerk, parkmolens, de autogonwei en botsauto's, of museums zonder aan. Stritten, rozen en schilderijen, die denk mooi, maar echt een tikje verveeld zijn als die brazen binnen. Maar het interesseert me niet, en dus doe ik die brieven. Want volle slimmer binnen de heldste, dijstukken, sniepsnaren, die spottenmeids op wat zijn gezinsleden nemen. Om altijd maar als woeste jager versierde toes te zitten. En de onverdraaglijk, stomzinnig en hysterische rituelen,
Die ik om mijn leven te blijven, als veel leren moest, in winter toen flexen. Dat ik vaak niet denken maak. En wat mij altijd niet bedenken werd, dat ik op een menselijke manier besteed om de hemel te winnen, nog een wichtige taak als de normale taak van de mens speelt. En ik dat ik, wanneer ik dat bedenk, dat er schrij ik in. Ook net eindig je wel al die fiefele boekjes te vertellen. Ik steen in het weten dat als het niet eerst slaagt in een schilderij, een hele bladzijde of een oor onmogelijke vorm van muziek of tijd, een swing van mijn vernielde leven werd te aan, dan er één naam in de opdracht steen kunnen zoeken. Mag ik iets zeggen? Mag ik iets zeggen, Klaas? Ja. Dit was het eerste gedicht wat ik in Nederlandse vertaling van Santiago Montoya hoorde lezen. Ja, dit was inderdaad het eerste gedicht dat ik heb voorgedragen. Het is ook het eerste gedicht waar ik op die bewuste zaterdag, na die doorwaakte vrijdag op zaterdag aan begonnen ben. En dat ligt me ook heel na aan het hart en daarom heb ik dit er dus ook in het Fries vertaald. Ja. En nu ga ik antiek catalogus voordragen. En dat gaat echt over zijn herinneringen als ik denk lagere school of eind van lagere school, begin van de middelbare school. Wat zijn dat? Dat is bladzijde 89. Antiek catalogus. Kusjes en beetjes in je oortjes zetten we onder aanzichtkaarten die eerder truttig nog schunnig waren. En op je snoetje ook een levende harige mossel, als we ze aan schattige onnozele meisjes stuurden. En hele hola, hoe doet de missie het in Angola? Of als ik later groot ben, wil ik ook priester worden, als ze aan die akelige, grijze kostschool waren gericht. Kusjes en beetjes of geitenmeisjes zit. In die tijd van voortdurende dronkenschap, die een maag, half brievenbus, half mirakel nog kon verstouwen. Kusjes, beetjes. En geen idee waarom ik nu ook weer moet denken aan onafgebroken zomers. Aan Javier vooral, dronken, zingend, vallend, om 6 uur 's ochtends op de Plaza Artos. Javier die een postbode aanhield om te laten zien hoe in het kleurboek dat iemand als cadeau voor Anne had bedacht, de geel gekleurde olifant zo godvergeten goed was gelukt. En kijkt u eens, ik ben helemaal binnen de lijntjes gebleven. Dat moet een jonge dame toch prachtig vinden? Kusjes, biertjes, beetjes, nachten, woestijnen of Javier of de Plaza Artos op het gezicht van die arme man. Dingen die je niet verzint komen weer in me op en moet ik noteren, voor als ik tijd of zin heb om in vrije verzen aan een nutteloze antiek catalogus te werken. En in de kantlijn moet ik niet vergeten te vertellen dat ik mij al aan het begin van een fantastische jeugd heb aangewend in de losgetornde zakken van mijn ogen vluchtige zonsopgangen te verzamelen. Of de tijd het kleine sterven, benensuiker, afscheidsgroeten, zakdoek en maan, putten, messen, liefkozingen te ontsteden. En dat die vroege voorliefde voor zaken die nergens toe dienen, er ongetwijfeld eerst en vooral aan toe heeft bijgedragen, dat ik zomaar heb leren accepteren dat mijn eigen leven volstrekt nutteloos werd. En dat ik zeer onverantwoord glimlachte om de ontelbare. Wel heb ik ooit dat een jongen met zulke mogelijkheden zomaar met rechter stond om zijn tijd te verdoen met het schrijven van versjes. En het ergste is nog dat ze er communist van worden. Wat zonde toch, die mijn privéleventje oma's berustend reciteren. El día menos pensado. ¿Sabes que no soy amigo de juramentos ni promesas? Pero sí me has oído decir con insistencia que el día menos pensado voy a procurar olvidarme la inocencia y la ternura sobre el mosqueador de cualquier casa de empeño. Pero jamás conseguí inquietarte, o así lo sospecho, porque sabes que soy terco y mucho más en lo que concierne a mis defectos, en que esos dos aún sigo viviendo. Op een goede dag. Je weet dat ik geen voorstander ben van ede en belofte. Maar je hebt me wel met klem horen beweren dat ik op een goede dag zal proberen mijn onschuld en tederheid kwijt te raken. Op de toonbank van een of ander pandjeshuis. Maar om gerust maken deed ik je nooit, vermoed ik zo. Want je weet dat ik hardleers ben. Vooral waar het mijn fouten betreft. Met die twee bleef ik nog immer door. En nu pagina 86. En el orden que prefiera.
A veces empiezan bien mis sueños y entonces pueden llegar a ser playas de África o improbables pasajes de avión hacia el deseo. A veces empiezan bien mis sueños. A veces me recuerdan lugares que no he visto y en los que fuimos tan felices. Lugares anónimos, antiguas cartas, aventuradas huidas y si hay suerte pueden llegar a ser incluso unas cuerdas vocales que afinan su voz entre unas piernas. Porque a veces empiezan bien mis sueños. Pero otras se despistan, por lo común se cansan y así suelen acabar teniendo el mismo rostro que la casa Batlló, pues ociosos y torpes se recuestan en demasiados bares, en demasiadas tardes, estúpidamente llenos de Rambla Cataluña y Paseo de Gracia, hasta batiendo palmas los benditos, mientras ni pueden evitar que de las gabardinas, del fracaso y del alcohol les crezcan abatidos pájaros que vagamente me recuerdan a la hirsuta soledad de la que no he conseguido salir nunca. Quizá en esta tierra el hombre solo puede amarse y detestarse sucesivamente, en el orden que prefiera. Pero esta materia da penas para un cuento, y además creo que ya Borges, un fastidio, escribió mejor de todo esto. In de volgorde die u wenst. Soms beginnen dromen goed, dan kunnen het Afrikaanse stranden worden, of onwaarschijnlijke vliegreizen naar het verlangen. Soms beginnen mijn dromen goed, soms doen ze me denken aan plaatsen die ik nooit heb gezien en waar we zo gelukkig waren. Naamloze plaatsen, oude brieven, gewaagde vluchten. En met wat geluk worden het zelfs stembanden die zich stemmen tussen een paar benen. Want soms beginnen mijn dromen goed, maar soms ook dwalen ze af, worden dan doorgaans moe en krijgen op den duur hetzelfde gezicht als Casa Batlló. Verzot op de Rambla Cataluña en de Paseo de Gracia zitten ze dan te vaak 's middags lui onderuitgezakt in al te veel cafés. Klappen zelfs onnozel in hun handen, terwijl ze niet eens kunnen voorkomen dat er uit hun regenjassen van de mislukking en de alcohol lang geslagen vogels komen, die me vaag doen denken aan de ruige eenzaamheid waaraan ik nooit heb weten te ontsnappen. Misschien kan de mens zichzelf op deze aarde alleen liefhebben en haten en zomaar door, in de volgorde die u wenst. Maar dit thema is nauwelijks voldoende voor een verhaal. En bovendien geloof ik dat Borges heel vervelend hierover reeds beter geschreven heeft. At the end we find out that dream is the only true life. Wie zei dat ook alweer? Nou goed. No sé. Jean-Paul habló de la poesía involuntaria de los sueños, que los sueños son poesía involuntaria. Habría mucho que decir de los sueños. Ik weet niet wat het is. Heb jij dat? ¿Quién? Jean-Paul, la escritora, bueno, da igual. Esta Esta reivindicación de los sueños, de hecho, la traen los románticos, es uno de los motivos por lo que son precedentes de tantas cosas, pero es el empezar a considerar los sueños unidos a la creación, como luego pues lo pensarán Freud, lo pensarán los surrealistas, porque el sueño antes en los clásicos era un artificio literario. En la Odisea aparece el sueño con mayúsculas como un personaje, y entonces vino el sueño y le dijo, de una manera muy artificiosa, el enraizamiento con las tinieblas interiores de la persona, y que allí está la verdad de la vida, como dice aquí el amigo, y que de allí nace el arte y viene el arte. Esto empieza en el romanticismo, y de hecho de formas diversas y más modernas se desarrolla después. Hij heeft het over het idee dat, wat u net beschreef, dat associeert hij inderdaad met de romantiek. Hij zegt dat eerder in de oudheid zeg maar, is de droom een soort personage en een heel artificieel iets. Maar het idee dat de droom eigenlijk samenvalt met het leven of iets vertelt over het leven, het begin is van bepaalde dingen. Zoals je het later ook bij Freud ziet, dat er een waarheid zeg maar, verscholen ligt in die dromen. Dat begint met de romantiek. Oké. En dat er nog heel veel meer over te vertellen is. Dat zei hij ook. Esto he sido hecho Wij espontáneo vandaag con er esto. vooral niet aan, want er nog heel veel meer over te vertellen. Ja, dat zal wel. Nou ja, ik ga nu over tot het eerste deel van die lezing die we gisteren ook hebben uitgesproken bij Perdu in Amsterdam, bij de Poëzieboekhandel. Om de kennismaking met mijn werk te vergemakkelijken wil ik er graag iets over zeggen. En ook over het intellectuele avontuur met de vertaler dat tot dit boek heeft geleid.
Er valt veel te zeggen over de poëzie die ik schreef toen ik 20 was. Over dat ik erg blij ben dat die poëzie nu in het Nederlands is te lezen. Over onze samenwerking. En natuurlijk over de poëzie in het algemeen. En over die van mezelf in het bijzonder. Spreken over poëzie is voor mij als biechten. En deze biecht is zowel heel persoonlijk als algemeen. Want poëzie is iemands meest intieme toevluchtsoord. Een wachter voor je gevoelswereld. Een plek waar je werkelijk vrij kunt zijn. Met die gedachte heb ik deze aantekeningen bijeengebracht. Speciaal voor deze gelegenheid. Het zijn voor mij tegelijkertijd herinneringen. Spiegels waarin ik mezelf zie. Waarin ik mezelf zie lezen in een van mijn boeken bij hun verschijning. Het zijn vragen en bespiegelingen. En ook tekstfragmenten die ik voor mijn boekpresentatie schreef. Het zijn portretten van mezelf en mijn poëzie. Eerlijke portretten. Want als je over poëzie spreekt, moet je jezelf blootgeven. Volkomen. Als we dat durven doen, voelen we dat we poëzie willen maken. Kunnen maken. Ik hoop dat u zo een idee krijgt van mijn poëzie. En naar een aforisme van José Bergamin met woorden die enigszins trillen. Zoals poëzie volgens mij moet doen. En eigenlijk alle kunst. De gedichten, somberheid en lyrisme. De gedichten die ik rond mijn 20ste schreef waren een schreeuw om hulp. Een zoektocht naar licht in de duisternis. En tegelijkertijd een doorvoelen van die duisternis en haar stilte, haar diepte en zelfs haar gevaar. Daar gaan die gedichten over. Ze naderen de rand van een afgrond. Al die treurigheid die in mijn jeugdpoëzie voelbaar is, brengt een lyrisme. Dat maakt dat we uitstijgen boven de duisternis. Dat we haar overwinnen door er uitdrukking aan te geven. Maar dat tegelijkertijd uit haar voortkomt. Deze kwetsbaarheid en verlatenheid, deze grote eenzaamheid en het intense verdriet in mijn poëzie leidt tot dat lyrisme. Het geeft er uitdrukking aan en verlost ons ervan. Van het leven weet ik slechts dat het heel ver is de titel en slotregel van zo'n gedicht. Het leven is alles en niets. En zoals Jean Vignoli zegt, alles is nu en niets. En het is kunst. Het is het zoeken van het leven in de kunst. Het leven voelen in de lucht die ik adem. De uitdrukking ervan in mijn poëzie, zoals ik lucht uitadem. Het zijn de donkere buien en het geluk, de pijn en het verdriet en het onverdiende geschenk dat leven heet. Het is de grijze middag in het ene gewicht, de telefooncel in een ander. En het zit ook in deze titel, in de allesverslindende tijd en het gevoel van afstand. In de kindertijd die soms opkomt in onze herinneringen. Het leven is de pijn en is de liefde, is het afscheid, het vaarwel en het geluk dat zich onverwachts aandient. Dit is het leven en meer nog, het is de kier waardoor pijn en duisternis binnendringen en tot een gedicht worden. Deze regel doet me denken aan een vers van Góngora, dat Jaime Gil de Biedma citeert, de laatste regel die veel weg heeft van mijn slotregel. Het leven herinner ik me nog, maar waar is het? Je kunt afstand of verwijdering voelen ten opzichte van het leven. Afwezigheid, verweestheid, leegte. Ook voor een theologie van de slapeloosheid is er de wanhoop. Overdag droom ik God zeer grondig, om 's nachts te kunnen geloven dat Hij mij vergeeft. In de eerste e-mail die Klaas Wijnsma mij schreef, waren zijn afscheidswoorden dat alleen al om ooit zulke regels te kunnen vertalen, hij besloten had vertaler te worden. Vervolgens gaat het gedicht over het schuldgevoel niet gelukkig te zijn, het nooit te zijn geweest. Ik geloof dat echt, dat er sprake is van schuldig zijn aan je eigen ongeluk. Want ik ben, zoals de Catalaanse dichter Gabriel Ferratés zegt, een voorstander van het geluk. Klaas, los poemas, Matthew? Klaas. Zie? Ah, die wil ik zien. Pagina 32, 33. 32, pagina 32. Escena. Nosotros esperábamos jinetes. Jinetes no sabíamos de quién. Jinetes quizá de nadie. Alguien tenía que enviar jinetes, eso nos dijeron, por eso los esperábamos. En calmar llagas con vendas de silencio matábamos el tiempo. Así esperábamos jinetes, pero ya no esperamos.
porque en esto se nos fue la vida, pueden reírse en esta escena. Todo era un engaño. Tafereel. Wij wachten op ruiters. Wiens ruiters wisten we niet. Niemands ruiters misschien. Iemand moest ruiters sturen, hadden ze ons gezegd. Daarom wachten we. Zweren verzachtend met verbanden van stilte doden we de tijd. Zo wachten we op ruiters. Maar wachten doen we niet meer. Want daarmee is het leven ons ontglipt. Ze kunnen erom lachen, om dit tafereel. Het was allemaal bedrog. Pagina 36. Bis. Es la historia de siempre y también en la que hay más enredaderas. Una vez nos dieron la tierra, pero como nos dio la sensación de que no era sino otra forma de engañarnos y hacernos perder el tiempo entretejiendo la ilusión de que algún día íbamos a poder hacer algo con ella, dejamos que se nos muriera. Sin llegar siquiera a ser un inútil consuelo nos queda la literatura como forma de tomarle el pulso a las miserias. Bies. Het is het aloude verhaal en bovendien dat met de meeste haken en ogen. Eens gaf men ons de aarde, maar omdat ze ons het gevoel gaf dat ze het zoveelste middel was om ons te misleiden en onze tijd te laten verdoen met het waanidee dat we er ooit iets mee zouden kunnen beginnen, lieten we haar onder onze handen sterven. Zelfs zonder ons tot vergeefse troost te dienen, rest onze literatuur als vinger aan de pols van alle ellende. Pagina 38. Fábula y signo. Como jamás habíamos pensado que Dios podía ser tan pequeño como para dudar de su propia existencia, nos sorprendió encontrarlo con los dientes desnudos en las orillas del frío. Dichosos por saber que lo teníamos dentro, lo tendimos al sol, como si fuera una fiesta. Fabel en teken? Omdat we nooit hadden gedacht dat God zo klein kon zijn, dat hij aan zijn eigen bestaan zou twijfelen, waren we verbaasd hem met ontblote tanden aan te treffen op de oevers van de Kilte. Opgetogen omdat we hem in ons wisten, hingen we hem in de zon alsof het feest was. Pagina 40. No somos nada. Hacía tiempo que habíamos muerto, pero como se olvidaron de decírnoslo, nos pasamos unos años creyendo que vivíamos. Wij zijn niets. Wij waren al een poosje dood, maar omdat ze ons dat waren vergeten te vertellen, brachten we enkele jaren door in de waan dat we nog leefden. Pagina 46. Única edad. Porque alguien fue un instante hermoso y de antiguos, nunca escritos libros rescató palabras parecidas a piedad, o casi tan extrañas, ante la impasibilidad estéril de los muros, como en un final cualquiera comprendimos que la única edad del hombre es la que calla. Werkelijk leven. Omdat iemand voor even nobel was en uit oude ongeschreven boeken woorden als mededogen, of bijna net zulke rare, redden van de steriele onverschilligheid van de muren, begrepen we als bij een willekeurig slot dat de mens pas werkelijk leeft als hij zwijgt. A partir de estos poemas queremos decir algunas cosas que también son representativas de mi poesía. Estos poemas hablan en el poeta voces varias, dice Cernuda, y es verdad que hay varias líneas de fuerza en mi poesía. En mi primer libro, en los siguientes, aparecen estos poemas más heridos que hemos leído en el primer bloque, son los que escojo. Pero hay estos que hemos leído ahora, como ejemplo, hay un crítico francés que los ha llamado simulacros, yo para mí mismo los llamo representaciones, y hubo que esperar al año 2005 con El anarquista de las bengalas a que pudieran salir. Y me alegra haberlos leído y que se den a conocer también en holandés. Ja, dus nu wil je iets specifieker ingaan op de gedichten die we net hebben gelezen. Omdat er dus verschillende stemmen te horen zijn in zijn poëzie, verschillende lijnen terug te vinden zijn. Dus het eerste blokje, dat was meer daar zat de pijn in. En deze gaan over iets anders. En hij had het over een Franse criticus die ze simulacros? Ja, dus simulacra noemde. En hij zelf verkiest geloof ik representatie. Sí. Ja, dus representaties. La poesía de las representaciones. Ja. Oké, dus poëzie van de... En la idea de figuraciones. Ja, precies. Het is meer beelden eigenlijk, hè? Ja. Como me lo digo yo para mí, la poesía de las representaciones. Este señor los llamó los simulacros, ¿no? Cada uno
pero ahora me estoy imaginando pequeñas imágenes. Sí, como una retratos, alegoría, casi. como una construcción de presentaciones. Verschijningen, ja, dat is misschien beter. En allegorieën. Ja. Sí. Ja. Sí. A estas simulacros, representaciones, alegorías, hay quien les ha buscado parentescos. Por ejemplo, un crítico belga, en un diario de Luxemburgo, a este poema Escena, en que unos jinetes no acaban de llegar, se les espera pero no llegan, dijo que le recordaba la gran novela de Dino Buzzati, El desierto de los tártaros. Yo pensé que era verdad, que era un pensamiento, una relación de cultura a establecer de manera muy pertinente, porque están estos señores en un destacamento militar esperando que lleguen unos jinetes que no llegan, pero también sabía que yo a los 20 años no había leído a Dino Buzzati. O sea que esa es una coincidencia espontánea. Ja. Dus met betrekking tot, was dat het eerste gedicht? Ja, Escena, tafereel, wat we hadden gelezen, wat over die ruiters gaat. Daarin vond hij het interessant om te lezen dat een Belgische criticus, die las daarin een referentie naar een roman van de Italiaanse auteur Dino Buzzati, El desierto de los tártaros. Dus volgens mij is dit ook de woestijn van de Tartaren in de Nederlandse vertaling. Waarin een jonge officier wacht op ruiters, zeg maar, die niet komen uiteindelijk. Het is de Italiaanse Kafka Italiano. Maar hij had dat boek helemaal nog niet gelezen toen hij het schreef. Maar hij vond het dus het idee is ook een beetje dat deze representaties, deze, wat hadden we nou net voor mooi woord bedacht? Verschijningen, ja, dat die dus inderdaad ook resoneren, zeg maar, verschillende weerklanken kunnen hebben. Creo que es legítimo buscar y encontrar a estas representaciones parentescos entre autores contemporáneos, como hizo este crítico con Buzzati. Podríamos pensar también en Kafka, este tipo de alegorías y parábolas terribles sobre la condición humana, ¿no? Borges dice, cuando abrimos el castillo ya sabemos que el agrimensor nunca llegará a entrar en el castillo. Y aquellos textos, yo a veces los doy en clase para que se entienda lo que es Kafka, el de Ante la ley, un señor que está ante una puerta y que nunca se abre, un mensaje imperial que nunca llega a su destino, estas historias de cumplimiento imposible que son alegorías terribles de Kafka y que quizá él no le complacían, como dice Borges, y era muy sincero al desear que se quemaran sus textos porque no deseaba, él hubiera deseado escribir cosas felices, pero la verdad de los sueños, dice Borges, le imponía escribir estas alegorías terribles. Ja, dus nu linkt hij het zelf ook aan Kafka en of sowieso denkt hij dat dit gedicht in verband gebracht kan worden met meer met moderne literatuur in die zin, waarin en Kafka is daar natuurlijk een heel goed voorbeeld van. De voortdurend een poging wordt gedaan die mislukt, er wordt gewacht. De frustratie, zeg maar, van het menselijke bestaan, waarin je iets verwacht wat niet komt, waarin Klaas was eigenlijk nog mooier. Waarin je ook je plicht niet kunt vervullen, waarin je... Ja, god, hoe leg je Kafka uit in een paar zinnen? Dat kan ik eigenlijk niet. Een beetje te veel van het goede eigenlijk. Ja, nee, maar volgens mij begrijpt iedereen wel waar het over gaat in principe. In het leven, ja. En aan het einde zei hij dus misschien, meende Kafka wel echt dat hij wilde dat zijn manuscripten vernietigd zouden worden, omdat hij misschien eigenlijk wel veel liever iets had willen schrijven wat wel ging over geluk of over een geslaagde poging in plaats van al deze frustratie en mislukte pogingen. Maar goed, dat zit dus heel duidelijk in dit. Aunque estas... Ja. Mag ik nog wat aanvullen? Ja. Ja, omdat het over dat iemand moest sturen. En dat iemand, dat is een beetje ongrijpelijk, hè. Wat gebeurt er nog? En als je naar dit proces kijkt van Kafka, dan begint het ook met iemand moest Jozef K. verleumd haben. En dan begint hier ook met iemand. Entiendo la referencia al proceso, que sí. No puedo hablar tanto, pero es uno de los textos que pensaba que representa muy bien a Kafka, porque ese señor está en pijama y bata desayunando, le vienen a detener unos policías, nunca, no diremos cómo acaba para quien no lo ha leído, nunca le dicen por qué le detienen, se va paseando de juzgado en juzgado como en una pesadilla,
Se ha dicho que Kafka tiene como una visión profética de esta enfermedad del Estado, que es la administración que luego se encarna en los países de las dictaduras soviéticas. Y es otro ejemplo de pesadilla, sí, en efecto. Ja, helemaal terecht, inderdaad. Het klopt, deze verwijzing, zeg maar. Het was precies ook de tekst die hij in zijn hoofd had, die Kafka goed representeert. Nee, y bueno, a él le llama la atención también eso como ese alguien, ¿no? Que queda ahí como también un personaje misterioso. Sí, sí, esto también se podría emparentar con Kafka. Con Kafka, Yo creo ja, que sí. sí, ja. Sí, sí. Helemaal. Hay un parentesco a establecer allí, sí. Aunque sea muy legítimo y muy lógico pensar en estos parentescos con escritores así, no hay que olvidar que estos poemas los escribe un poeta español. Y esta concepción de la vida está muy enraizada con una tradición cultural española que es la del siglo de oro y es la del barroco. La presencia del engaño en el barroco es fundamental. ¿Cómo acaba el poema? Todo era un engaño. Nos dieron la tierra para hacernos creer con la ilusión de que iba a ser nuestra, pero no lo era. Nos queda la literatura solo como forma. Esto es muy español, está muy enraizado en la cultura española. La vida es sueño de Calderón. No somos nada, unos señores que no saben si están vivos o están muertos porque no les han acabado de susurrar que en realidad están muertos. Esta confusión entre vida y muerte, entre ilusión y realidad, el gran título de la poesía Luis Cernuda, la realidad y el deseo, es muy español, está muy entroncado con un fondo de cultura que tiene un poeta español. Entonces allí hay un fondo de cultura muy natural. La vida es sueño y creo que esto también está en la base de estos poemas. Ja, interessant wat hij zegt. Het is dus heel legitiem om die link te leggen met andere Europese auteurs. Maar het is ook een heel Spaans, of hij associeert het ook met juist een heel Spaanse ervaring, een Spaanse traditie. Die vanuit de Spaanse Gouden Eeuw komt. Waarin dat idee van engaño, van bedrog, misleiding, zeg maar, centraal staat. Ja, dus zo eindigt dat gedicht ook met todo era un engaño. En hij citeerde Calderón, la vida es sueño, dus het leven is droom. Dus ja, alles, en dromen zijn bedrog, denk ik dan. Maar goed, dat idee. En sowieso, ja, de relatie tussen leven en dood, feit en fictie, of werkelijkheid en fictie. Ja, hij ziet dat dus ook heel erg als iets wat gewoon in de Spaanse traditie besloten ligt. Ahora tenemos pausa. Descanso. Pausa.